Sind Sie mit komfortabel, Bartelian? Vanavond gaan we lekker zoenen. Wij? Nee, gekkie, natuurlijk niet. Hoewel, dat mag wel, hoor. Ja, mijn vriend vindt dat helemaal niet erg. Nee, Duitsers houden ook heel erg van worst, hoor. Ja. Maar ik bedoel natuurlijk dat schoolfeest. Ja, op zo'n schoolfeest moet je natuurlijk altijd heerlijk de hele avond een beetje zoenen. Ja, ik ga maar naar huis. Volgens mij heb jij iemand op het oog, niet waar, Bartelian? Ja, maar het mag niet. Ik moet mezelf in bedwang houden. Toen mijn vader werd opgehangen en mijn moeder werd kaalgeschoren, toen werd kleine Heinrich naar Nederland gebracht door twee hele lieve Chinese mannen. K. en Wing. En de eerste nacht dat ik bij hun in het keldertje sliep, zeiden ze tegen mij, jij bent een homo. Maar ik voelde dat helemaal niet zo, nee. Ik was super verliefd op al die meisjes natuurlijk. Maar ze hielden me voor dat ik een homo was. En ik bleef maar ontkennen. En dag in dag uit werd ik met allerhande homofiele activiteiten geconfronteerd. En ik verzette me en ik zitterde en ik wilde niet. En ik zei, nee, niet wieder in mijn popo. Alles zit al helemaal vol. Maar die lieve lieverds, die bleven mijn vertrouwen houden in mijn ver weggestopte homoseksualiteit. En toen, na 5 jaar, ik weet het nog goed, het was middags de tweede sessie. En vlak voordat Wing op mijn gezicht ging zitten, toen sprak K. zijn dagelijkse mantra. Als jij dit elke dag ondergaat, dan moet je wel een homo zijn. En toen knapte er iets als een dikke sperzieboon in mijn hoofd. Ja, en ik was homo geworden. Ja. Wat wil je hier eigenlijk mee zeggen? Ja. Dat je nooit je ware gevoelens moet onderdrukken, natuurlijk. En dat Aziatische mensen heel lief en betrouwbaar zijn. Hier, neem een slokje. Het leven is zo kort, Bartelian. Misschien ben je zo dood. Wat is nou het allereerste dat er kan gebeuren, hè? Also, kom, voort maar een slokje.